Wanneer je in het gasthuis ligt, op een der kosteloze zalen, dan merk je aan de zuster nooit, dat je er niets voor moet betalen. Je bordje pap, je medicijn, wordt je gemoedelijk gegeven, eet nu maar op en neem goed in. Zegt dan de zuster van zaal 7. Al is de zaal ook vol bezet, in eenzaamheid gaan al de uren. En ik lig als even rust, maar naar het zustertje te turen. Het is alsof ze zelf niets is, maar voor een ander mens wil leven. Soms lijkt ze zelf wel een patiënt. Die bleke zuster van zaal 7. Ze praat niet veel, ze doet haar werk. Ik zie haar soms met wijle plassen. Dan hoor ik haar achter een scherm een lastig hoestend grootje wassen. Een bloempotje is heel haar trots. Dat een patiënt haar heeft gegeven. Het staat te bloeien voor het raam. En troost de zuster van zaal 7. Wanneer ze mij een spuitje geeft, als ik weer duizel van de pijnen, dan wacht ze met een stille lach, tot ze me krimpen ziet verdwijnen. Haar handjes zijn zo zacht als zij, soms zie ik ze wel eens even beven. Wanneer ze er gebedje doet, die stille zuster van zaal 7. Laatst was ze boos op een patiënt, de vrouw lag van de koorts te zweten. Onder haar deken had het mens een hele rol mops opgegeten. Ze had die dag bezoek gehad, en toen was haar die vis gegeven. Maar toch gaf dokter maar de schuld aan onze zuster van zaal 7. De mensen weten niet op straat die een verpleegster langs zien komen, wat of ze voor de zieken doet die voor een kwaal zijn opgenomen. Ik weet nu wat of dat beduidt en ik vergeet het nooit mijn leven. Hoe ze ons nacht en dag verzorgt, die goeie zuster van zaal 7.